Sinterklaas heeft het dit jaar drukker dan ooit. Daarom heb ik de hulp nodig op de daken van Pieten die normaal gesproken wat minder actief zijn. We gaan een korte opfriscursus doen. Nee. Actie! Eerste! Tweede! Oh, ik haal het niet! Maar niet iedereen is fan van het Sinterklaasfeest. Ik heb jullie gemaakt. Amai, wij gaan ervoor zorgen dat iedereen een hekel krijgt aan Sinterklaas. En al helemaal aan die stomme pieten van hem. Jullie weten het plan nog? Als de pieten de schoentjes hebben gevuld, stelen jullie de cadeautjes. Zodat de kinderen denken dat de pieten niet geweest zijn. Oké, baas. Verloopt alles volgens plan? Nou, Sinterklaas, we mogen niet klagen. Mooi. De makers van Sinterklaas en het pratende paard presenteren de leukste Sinterklaasfilm van het jaar. En ik ben heel benieuwd wat de Piet in mijn schoen hebben gelegd. Waar is mijn schoen? Mijn zoon hier, die wilde deze morgen kijken wat er in zijn schoentje zat. En weet je wat? Hij was gewoon weg. Sinterklaas gaat niet weten wat er overkomt. Hoera! Joepie! Als we dit niet oplossen, dan kan het Sinterklaasfeest niet doorgaan. We gaan het oplossen, Sinterklaas. Wie is hier de baas? De club van Sinterklaas! Sinterklaas en de verdwenen schoentjes. Schoon! Ja, heel gevoelig. Ja, jij hebt talent. De Voice van Vlaanderen.